Maak de disk drive van je PlayStation 5 herrie wanneer je er een disk in propt? Geen paniek, hij is niet stuk en hier is gewoon een easy fix voor. Natuurlijk hoor je een disk drive altijd een beetje spinnen wanneer er een disk in gaat. Maar herrie maken, dat hoort natuurlijk. En niet sommige PlayStation 5's hebben dit. En dit kan je makkelijk fixen door eerst een disk in te proppen. Daarna zet je je PlayStation 5. Helemaal uit, koppel je hem los en dan haal je de kap aan de kant van de diskdrive eraf. Wel voorzichtig, het is een blijft plastic natuurlijk. En dan zie je bovenop de diskdrive een zwart stikkertje zitten. En hier kan je precies een kruiskop erheen prikken. Draai je met de klok mee totdat de disk eruit komt. Op het moment dat je hem met twee vingers kan pakken, dan sleep je hem eruit. En dan doe je je kapje weer terug, sluit je je PlayStation weer aan. En dan, jawel, je PlayStation 5 maakt magisch. Minder herrie. En dit is een officiële fix van PlayStation zelf. Dus maak je geen zorgen, je raakt je garantie niet kwijt. Nou, meer tips voor je PlayStation 5? Volg dit kanaal.